Op Prinseneiland in Amsterdam woont en werkt kunstenares Esther van der Stenen. Esther maakt mooie, lieve kunstwerkjes die als doel hebben om het leven van de eigenaar van de werkjes beter te maken. Hij is een beetje stoffig, zie ik. Neem bijvoorbeeld het roodborstje. Dit is een heel speciaal roodborstje. Het is eigenlijk hij heet Wishbird. En telkens als je hem ziet, mag je een wens doen. En het mooie is dat als je onbeperkt wensen mag doen, dan word je iedere keer gedwongen om na te denken wat je echt wil in het leven. Hoe kom je daarbij? Nou, mijn moeder die zei altijd, als je een roodborstje ziet, dan mag je een wens doen. Maar je moet het heel snel doen. Dus je van kind af aan ben je al met dat roodborstje opgegroeid eigenlijk? Ja. En doe ik dat iedere keer. En ik kom ook altijd in het park, als ik de hond uitlaat, kom ik op precies dezelfde plek een roodborstje tegen. En ik ben altijd te laat. Want je moet je wens af hebben voordat hij weg is, zei mijn moeder. Daarom heb ik deze gemaakt. Ja. Ja. En hij luistert naar je wens met zijn kopje scheef. En je mag er zoveel doen als je wil. Hoe mooi is dat? Ja. Esther maakt haar werk in eerste instantie met ecoline, waar ze later prints van maakt. Ecoline is vloeibare waterverf. Alleen waterverf, aquarelverf, is opgebouwd uit pigmenten. En ecoline bestaat uit kleurstoffen. En kleurstoffen zijn niet kleurecht. Die veranderen, die vervagen en die verdwijnen na verloop van tijd. Oh ja. Ja. Maar het is zo heerlijk om mee te werken. Ja? Het is echt, waarom? Omdat je zo afhankelijk bent van geluk. Dus alles wat ik maak, dat gaat echt een hele sliert aan mislukte dingen aan vooraf. Totdat hij op een gegeven moment in één keer helemaal zo is zoals ik wil. En dat is zo lekker. Mm-hmm. Zo moet hij eigenlijk, is hij goed. Ja, dit was het uiteindelijke beeld waar er 1000 aan vooraf gegaan zijn. En die nu helemaal in mijn vingers zit. Mm-hmm. En het is een kalkoen. En het werk heet Thanks. Mm-hmm. En het is bedoeld hij komt in een hele mooie ovale lijst te hangen. Echt als een koning zit hij in een ovale lijst. Hij is eigenlijk de koning van de dankbaarheid. En de bedoeling is dat als hij in je huis hangt en iedere keer dat je er langs loopt, dat je 3 dingen bedenkt waar je dankbaar voor bent. Om de focus te verleggen van hetgene wat je nog niet hebt of waar je naar verlangt, naar zien wat je allemaal hebt. En daar word je een tevredene en gelukkige mens van. En wat zijn dit voor wezens? Nou, dit zijn lampjes. Ja? Lichtvoetige lampjes. Mm-hmm. Die eigenlijk je uitnodigen om wat lichter te leven. Om eraan te denken wat lichtvoetiger te leven. Wat minder zwaar in het leven te staan. Hier zie je het zo al, hoor. Ja. Kunst is eigenlijk mijn hulpmiddel om stevig in het leven te staan. Het zijn allemaal hulpmiddeltjes daarvoor, denk ik. Nou ja, het is wel, maar wat was het nou? Make your mess your message. Het is ook mijn mes. Het is mijn chaos, waardoor ik een manier probeer te vinden om orde te krijgen. Om voor jezelf, doelen in eerste instantie. helder te krijgen. Ja. Of, En daar help je anderen weer mee. Dus het is wel de zwaarte of de shit of de dingen waar je tegenaan loopt. Maar die moeten wel omgezet worden naar iets positiefs. Ja, en in een esthetische vorm. Zeker in een esthetische vorm, want daar ben ik heel gevoelig voor. Esther maakt ook hulpmiddeltjes voor pubers. Puberstickers. Ja, klopt. Ja. Omdat ik al mijn spullen overal laat liggen. Heeft ze stickers gemaakt. Helpt het? Ja. Heeft het wel eens geholpen? Ja, ze heeft het ooit op mijn schoenen geplakt en was ze boos geworden omdat ik ze eraf had gehaald. Maar ik ga niet... Maar het is wel een leuk idee. Ik let er dan wel iets meer op. En vind je sowieso de dingen die je moeder maakt mooi? Ja, tuurlijk. Ja? Nee, ik vind het heel erg leuk. En, hangt ook boven je bed? Ja, ze heeft... Ik wil in ieder geval later die dame daar zo wil ik heel graag. Als ik op mezelf ga wonen, wil ik die heel graag in mijn huis. Vind ik heel mooi. Kijk. Maar ja. En dan zijn er nog de onzielige vlinders. Ja, deze heb ik eigenlijk gemaakt.
Omdat ik vlinders die ingelijst zitten zo zielig vind. En ik heb toen een aflevering van de Keuringsdienst van Waarde een keer gezien over hoe dat nou zat met die vlinders. Op van die vlinderfarms, op het moment dat ze uit die pop komen, worden ze vastgepakt en dan wordt er in het lijfje geknepen en dan zijn ze gelijk dood. Dus ze hebben nog nooit gevlogen. Dus dat is echt zielig, super zielig. Ja. Dus ik dacht, ik ga gewoon heel veel vlinders maken. Ik heb er ondertussen 10, geloof ik, of 11. En zodat de mensen mijn vlinders kopen en niet die zielige. En ze heten dus ook onzielige vlinders. Ja. Dat is wat ik wil. Ik wil niet schuren of nare gevoelens brengen. Ik wil positiviteit brengen. Ja, iets toevoegen. En mensen een zetje in de leuke richting geven.